Drokte in de passenkamer van sportclub Heerenveen van de Midje. Er is een soort belangstelling van de media voor de derby, maar ook voor Dwight Lodewegers, die het voor het eerst waarom komt bij Cambuur. Ze zullen misschien wel wat roepen en wat schreeuwen en wat koren en wat, maar geen idee. Dat maakt ook niet zoveel uit. Dat mogen ze ook. Dat is prima. Heerenveen had een zo goed als fitte selectie. Alleen nog Joost van Aken en Pele van Anholt haar lichte blessures en haar morgen nog een laatste test. Een man die hartstikke fit is Sam Larsson. En hij is ook nog eens in vorm. It's nice to play when somebody hates you and then if you score it's fantastic. Bij Cambuur missen ze snel ook Betje, die toch zijn reerde kaartje in Feyenoord scorst is. Martijn Barto is zijn vervanger. Vorig jaar werd jij er ten faveur van Ogbetje uitgehaald en nou uitgerekend hij gescoord, dus sta jij erin. Ja, en ik geloof dat vorige wedstrijd, of die wedstrijd Ogbetje scoorde, dus laat ik dat niet meer doen. Lucas Bijker zal plak nemen centraal in de verdediging. En dat gaat dan ten koste van Kelvin McIntosh. Het is nog onwis of Virgil Narsing meedoen kan. Oh, Narsing gaat de goede kant op. Maar we zien dat we hem langere tijd fit houden. En we hebben mogelijkheden voorin. We hebben snelheid voorin, we hebben voetbal voorin met Daniel. Dus ja, we zetten erop wat we denken, we hebben de meeste kans mee en wat het fitst is.